Jongens, vanaf Gamescom hier op de EA booth, achter de schermen, Battlefield 1. Tom heeft net gespeeld en we hebben op de E3 natuurlijk al uitgebreid een preview gemaakt. Maar we hebben nu echt een hands-on. Hadden we eigenlijk eerder ook al. Die hebben gewoon je tweede hands-on gehad. Nou ja, nee, jij hebt op E3 natuurlijk de game gespeeld en ik nu hier. Dus ik probeer je een beetje achterna te gaan hier. Ik probeer ook on track te raken met Battlefield. Heel goed. Wat zijn de eerste bevindingen? Nou ja, de eerste bevindingen. Nou, het leuke is, wij hebben dus wel nu het zandlevel gespeeld. Woestijn. Ergens dichtbij El Jafar. Dus je hebt duinen, zandstormen, die trein die we kennen van de trailer. Die armor train. Dat is dan een behemoth. En paarden, alles. Gewoon alles wat je dacht in die trailer. Dat heb ik nu mogen spelen en het was ook best wel vet. Waarom? Het is Battlefield, maar het voelt heel erg als Tatooine Battlefront aan. Okay. Voor de mensen die Star Wars Battlefront hebben gespeeld, het schiet best wel lekker weg, hè, die game. Ja. Dat moet je toegeven. Het schiet heerlijk weg. Moet ik toegeven? Ik heb geen 100 uur gespeeld. Ja, ik geef het toe vooruit. Oké dan. Maar goed, ja, dat heeft Battlefield dus nu ook. Een beetje die hut, lekker simplistisch en zo. Maar ook het schieten is wat sneller. Er zit lekker gewicht in, weet je wel. En dat doet DICE altijd goed. Er zit gewicht in die guns en een goed geluid. Het is gewoon heel fijn. En ja, combineer dat met gewoon een all-out warfare met vliegtuigen, paarden, gewoon rennen over een duinveld en zo. Nee, echt fantastisch. En ook nog weer, het is weer terug, de Destruction. Ja, hij is behoorlijk terug, hè, de Destruction. Ja, we hadden Destruction 1, toen Destruction 2.0, toen kwam Levolution, dat gebouwen om konden vallen. Nou. En nu is het dus echt gewoon weer helemaal terug op de leuke manier. Dus met een tank schiet je gewoon een krater in de grond. En vervolgens kunnen dan al je squadmates kunnen dan in die krater van, medic, en dan vanuit daar schieten. Dus dat is best wel, ja, ik weet niet, het is veel meer diverse warfare. Het is niet gewoon één level, that's it. Er kan van alles gebeuren en het voelt heel erg, only in Battlefield 1 aan. Ja, één klein pijnpuntje, dat is voor veel mensen Battlefront. Die vonden juist de game Battlefront iets minder dan Battlefield 3 en 4. Misschien ook wel vanwege het schieten, want dan schiet je met lasers. Jij zegt, het voelt een beetje als Battlefront. Maakt dat de game sneller? Meer Call of Duty? Meer... Hoe voelt het? Jij vindt het wat sneller gaan. Ik vind het wat sneller. Ik vind dat mensen wat sneller doodgaan. Ik heb het idee dat de impact wat directer is. Ja, dat wel inderdaad. Maar op zich, inderdaad, het is ook wel zo dat als je iemand met een kar of zo, of met zo'n geweer 43 in zijn schouder schiet, die is ook gewoon dood. Kun je niet waarmaken dat iemand een schot daar krijgt en ik loop nog wel even door. Dus ja, misschien gaan mensen wat sneller dood, maar dat past er ook wel weer bij. Want het is de Eerste Wereldoorlog, mensen. Het is niet alsof we allemaal defibrillatoren hebben en painkiller in je arm en gaan, weet je wel. Het is, ik denk dat mensen wel sneller sterven, maar toch vind ik dat er ook wel echt bij passen. Het voelt veel meer als echte gritty warfare. Nee, ik had het idee dat het ook wat meer dichterbij was allemaal. Ja, nee, dat sowieso ook. Het is echt veel meer up close en personal, zeg maar. En dan vooral ook met al die melee shit. Want je kunt weer alles customizen. Dus gewoon een geweertje dit. Nou ja, daar kun je dan niet een scope op zetten, maar je hebt talloze geweren. Maar je hebt dus ook dat je je kit mag customizen met verschillende melee dingen. Dus een pickaxe, een schep, een bajonet kun je op je geweer zetten. Dus het is, in die zin is het ook wel echt meer zo van, ik probeer hem te raken, krijg die kerel niet dood. Oké, dan gooi ik maar een pickaxe in zijn nek, weet je. Ja. Dat is heel erg up close and personal en ergens is het super gritty en het past ook wel bij Battlefield. Nog één dingetje, wat is het verschil tussen de Tweede Wereld en de Eerste Wereldoorlog qua gameplay vibe? Alles gaat wat trager, tanks zijn trager, vliegtuigen zijn natuurlijk meer een beetje van piep, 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 in plaats van hittezoekende missiles en zo. Dus daarin zeker, het feit dat je paarden hebt, veel meer gericht op melee. En ja, de wapens zijn ook misschien iets pietlulliger, maar goed, omdat er wat snellere impact is, omdat mensen wat sneller doodgaan, is dat op zich wel weer een beetje gecounterd. Dus ja, het voelt nog wel een beetje als je gewoon een shooter zoals je het kent. Het is niet omdat het de Eerste Wereldoorlog is dat je denkt van, nou gaat het helemaal het shooter element eruit of zo. Dat is echt, want het is niet zoals dat je in Assassin's Creed 3 je geweer in een minuut moet herladen. Nee. weer schoon, een nieuw kruid erin. Nee. Ze hebben het wel, het is Eerste Wereldoorlog, maar dan absoluut niet zoals Verdun. Ze hebben het wel een beetje zo gemaakt dat het wel hapsnap is en dat je echt gewoon met veel plezier die shit kan spelen als een Battlefront of als een Battlefield 4. Stoked? Ik ben best wel stoked nu. Oprecht. Paarden, grote treinen waar je in kan rijden. Heb je op paarden gezeten? Ik heb op een paard gezeten. Hoe is op een paard zitten? Nou ja, op een paard zitten is oké, maar iemand vertrappelen met een paard, dat is pas vet. Dat is echt serieus. Ga het proberen, mensen. Kun je ook alle GTA-stijl iemand anders van zijn paard afhalen? Je kunt hem wel eraf schieten, dat is een ding. Maar je kunt hem niet zijn paard eraf jenken à la Halo, zeg maar. Dat je dan een animatie weer hebt, jenk hem eraf, neem zijn paard. Dat kan er weer net niet, weet je wel. Jammer. Ik hoop zo dat iemand een gifje maakt van hoe jij dat deed. Battlefield 1, hij komt eraan. 21 oktober. 21 oktober. The legend of Lawrence of Arabia dies tonight.